Mijn missie gaat over virtual reality. Dus waarin kinderen eigenlijk een virtuele wereld zien, horen en voelen alsof die echt is. You want the stick? You want the stick? Oh, he's bouncing. I can't see my legs. Nou, omdat kinderen eigenlijk moeite hebben om fantasie en realisme van elkaar te onderscheiden, vragen we ons eigenlijk af, wat voor impact heeft virtual reality eigenlijk op kinderen? Hoe ervaren zij dat eigenlijk? Daar gaat die missie over. Het valt onder de zogenoemde immersieve technologieën. Dus dat zijn eigenlijk technologieën die een soort wereld of omgeving creëren waarin je helemaal opgezogen wordt. Waardoor je eigenlijk de omgeving om je heen helemaal vergeet. Great. It's great. It's the best game I ever tried. It felt like I was in a totally different place that I've never seen before. Hele grote voordelen aan virtual reality voor kinderen dan is dat ze vooral kunnen spelen en leren op manieren die anders ofwel onmogelijk of gevaarlijk of te duur zouden zijn. Dus denk bijvoorbeeld dat ik het verleden in kan gaan en met mensen kan spreken die, weet ik veel, in 1500 leefden. Of dat ik naar gebieden kan gaan wat normaal te duur voor mij zijn. Dus ik wil naar de andere kant van de wereld en kijken hoe Australië eruit ziet. Okay, can I take these off for a second? Yeah. Is that a lot? That was scary. Er kunnen sowieso lichamelijke kanttekeningen aanzitten. Denk aan duizeligheid of ze kunnen ook bijvoorbeeld tegen een muur aan gaan lopen omdat ze de wereld om zich heen niet zien. Maar waar vooral veel onrust over is, is juist het feit dat ze dat onderscheid tussen realisme en fantasie niet kunnen maken. Want daardoor kan het zijn dat de inhoud veel heftiger overkomt. Denk aan inhoud die angstig ervaren kan worden of gewelddadige inhoud. Kan veel echter overkomen. Mijn missie houdt eigenlijk in dat ik wil gaan onderzoeken wanneer VR eigenlijk een goed idee is. Dus wanneer kunnen kinderen echt leren van VR en wanneer moeten we er iets voorzichtiger mee omgaan? En dan ben ik bijzonder geïnteresseerd in hoe kinderen interacteren met virtual characters. En ook hoe zij relaties vormen met die karakters. He wants the stick. Go get it! Ik doe al heel lang onderzoek onder kinderen. En wat ik steeds zie is dat kinderen ondergeschoven kindjes zijn ook in de onderzoek. Dus er wordt heel veel onderzoek gedaan naar volwassenen. Bij tieners ook wel. Maar kinderen vinden ze vaak toch een lastige onderzoeksgroep. Je moet toch weten hoe je die kinderen interviewt, hoe je ze observeert. En ik zie dat onderzoekers zich daar toch vaak niet aan willen branden. En als we weten hoe kinderen reageren op VR en hoe zij bepaalde zaken ervaren, dan kunnen we ofwel tools veel effectiever maken. Stel je wil kinderen dingen leren, dan kun je ze effectiever maken zodat ze ook dat werk leren. En tegelijkertijd kun je rekening houden met hun kwetsbaarheid. Van oké, dit is goed zodat ze kunnen leren, maar hier moeten we voorzichtig in zijn, want anders kunnen ze misschien angsten krijgen of komt er misschien een hele verkeerde boodschap aan. Dus eigenlijk kun je dan betere VR-tools ontwikkelen.